Een overwinning voor de bewoners van de Sieger van de Laanstreet op het Jereveen. De mag net meer heid worden achter Harnhuizen. Daar wil Wenningbouwcorporatie Accolade Nijbouw aanlezen, maar dat mag net met de hei-installatie, dus die wordt jood weer inpakt. Toch gaat de vlaggen net uit bij de zinstanders, want gewoon onwenners haaskeer. Ik zal je eerlijk zeggen, het is wat een tweedelig gevoel, want we hebben natuurlijk nou de nodige skiën. En dat er nou voortgaat, jouwt natuurlijk een goed gevoel, omdat we er al een heel kort zin aan jongen hebben. En een soort skiën al berokkenen hebben nu zijn mening op dit moment. Ont het heiverbod juster binnen de Neffens Mulder squorden bijkwam. Juster had men trogheid tijdens het kortpleit. En toen wij goed en wel thuis waren en ik op de meter zeg op het moment dat ze hier een heipeel aan het slaan waren, bleek dat ze 8 keer op dezelfde peel omslaan die al over de norm ging. En daarop hebben wij als bewoners de gemeente bellen en zijn en eist dat ze de boel stil is zo. Want ja, zoals wij al vermoeden, bleek ik dat ze zich gewoon net aan de afspraken houden. Mulder moet voor 10.000 euro repareren, denkt hij. Ik zou een orenbewoners zo'n keer hebben. Ik ken ze nog niet, dus dat is het punt. Maar als er scha is, dan gaan wij dat samen met de mensen oplossen. Ja. Maar dit hier in wezen toch ik al je vak om werken dan, als je hem net heid hier steeds maar. Ja, maar het had voorkomen kunnen worden. Maar wat ik gisteren ook heb gezegd, wij hebben onderzoek gedaan. Wij kregen van de mensen die het onderzoek gedaan hebben van hier kun je heien. Tot nu toe is, maar goed, dat heb ik eerder gezegd, nog geen bewezen schade. Maar op het moment dat we zeggen van de afspraken die kunnen we niet meer nakomen, dan zeggen we sloes, we stoppen nu en we gaan nu naar alternatieven op zoek. Ja, hier in de skeerclaims misschien vaak om elkaar hè? Dat had misschien gekund, ja, maar dat is niet gebeurd. Nee. Maar daar zit je verder naar mooi. Ja, tuurlijk zit ik ermee. Ik vind deze hele situatie meer dan vervelend. Ik vind het vervelend voor die omwonenden. Ik vind het vervelend voor Accolade. En hadden wij dit van tevoren geweten, dan hadden we dat anders aan de vork gestoken. Dat mogen volstrekt helder zijn. Schroeven of boren van de pjelen kost het de corporatie een ton extra en haast wel een maanden vertraging.